Wat is het verschil tussen eigenlijk ritueel bewassing van de witte mensen en de zwarte mensen, als ik het zo mag zeggen? Kijk, witte mensen hebben geen rituele bewassing, hè? Oh, Dat is echt Surinaams. Witte mensen die kennen eigenlijk alleen maar aankleden. En over het algemeen hebben ze een pyjama aan. Maar Nederland is dus multicultureel geworden. Dus alle gewoontes van al de bevolkingsgroepen die lopen tegenwoordig door elkaar. Dus een rituele bewassing, dat zie je bij moslims, zie je bij Hindoestanen en dat zie je bij Kriolen. oké. Snap je? Maar bij Hollandse mensen, als het een rituele bewassing is, dan komt het doordat het een gemixte familie is of zo. Maar dat is niet Nederlands. Maar wat is een rituele bewassing? Is het gewoon dat ik een ritueel uitspreek prrrtsch, en dan ga ik je wassen? Ik weet het niet. Ik vraag het gewoon, hè. Ik ben een leek hierin. Nou, dat geeft niet. Er zijn mensen die het vast wel weten. In Nederland noemen we het met een mooi woord rituele bewassing. Maar in het Surinaams is het weer waswan dede, was dede. Of lijkenbewasser, weet je wel. Dus dat wil zeggen dat je meestal in een groep, zo ben je het gewend, meestal in een groep en dan ga je mensen wassen als wij leven. Want als iemand overlijdt kan je diegene niet pakken en woep in de kist doen. Dat doen wij niet. We gaan degene verzorgen, wassen en aankleden. En dat wassen en verzorgen en aankleden, dat heeft met een bewassingsgroep te maken. Elke bewassingsgroep doet het op zijn of haar manier. En het ligt ook aan de familie. Dus het hangt er vanaf wat iemand wil. Maar dat is dan de bewassing. Niet dat je bijvoorbeeld, dat er een Hollandse begrafenisondernemer komt en die gaat degene aankleden en klaar. Dat is niet Surinaams. Oh, daarom zien onze mensen als ze in de kist liggen er zo speciaal uit, zeg ik. Nou, ik neem aan als je vanaf 2004 dit werk doet, dat je ook wat vervelende dingen tegenkomt. Bijvoorbeeld dat iemand komt te overlijden en mensen, ja, niemand is voorbereid. Eigenlijk. Maar jij was wel voorbereid, want je had je tai-tai al. Maar heel veel mensen die hebben geen tai-tai. En die gaan ineens, patspoem, gebeurt het, bam. En dan zitten ze met een mond vol tanden. Er is niks van tevoren besproken. Kom je dat ook vaak tegen? Kijk, dat kom je vaak tegen. Het is nu waarschijnlijk, nu is het minder. Want we zijn mondiger geworden. We hebben natuurlijk geleerd van